Margot Hoiting, die werd druk door mij de tarierings van het grootste klassieke muziekfestival in Noord-Nederland. En dan weten we natuurlijk dat we toen City Proms hadden. Margot, dit binnen de drukste dagen, denk ik, of net? Nou, die komen nog hoor. Maar nog een vergaderen, denk ik? Ja, heel veel vergaderen. En ja, het is echt heel veel werk natuurlijk. Er doen zoveel mensen mee aan City Proms. Ik bedoel, om even een voorbeeld te geven. Vorig jaar hadden we 750 muzici. Dus, en dat worden er dit jaar meer, hè? Ja. Even in kwart, waar ben je maar van doel dit keer? Nou, deze keer ja, weer van alles en nog wat natuurlijk. Maar openingsavond met het Noord-Nederlands Orkest. Hè, met Erik Korton en Winde Snijders komt ook een paar liedjes doen. We hebben op de donderdagavond dit jaar voor het eerst eigenlijk experiment in de Prinsentuin. Een stuk gebaseerd op de Koperen Tuin van Simon Vestdijk. Dus dat wordt ook heel erg leuk met Christian Kuivenhoven, hè, wel bekend van Radio 4. De zaterdag ook weer vol met familievoorstellingen en van alles en nog wat. 's Avonds de Wereldband, weet ik nu net, sinds gisteren. Okay. Dat is echt fantastisch. Dat is inderdaad heel leuk. Ja, dat is ontzettend leuk. En nou ja, goed, en de zondag is de orkestendag eigenlijk. We noemen dat orkestendag, slaat eigenlijk nergens op, want op zaterdag hebben we ook orkest. Maar het is altijd voor het productieteam aanpoten, want het ene orkest na het andere moet weer omgebouwd en opgebouwd worden. Dus ja. Ja, ik weet wat het is om een band al even om te zetten hier in de studio. Is wel een beul voor werk. Dat is een heel orkest haast inderdaad. Nou ja, een heel orkest worden allemaal close gemiked. Hè? Dus dat is een enorme klus natuurlijk. Dus ja, nou, met goede mensen rondlopen, dat komt altijd goed. Ja. En een beetje flexibiliteit moet ook kunnen. Ja, nee, dat is altijd nodig. Als dat net hartstikke wel viert. Goed, dat is City Proms. We komen aan nog even op het Noorderwienkoor. Want wij gaan ons programma direct nog een meiden aan. Maar die hebben nog wat leuks. En dat neem je hem Frieske Finsten. Ja. Wat houdt dat in? Nou ja, wij waren op een gegeven moment aan het nadenken van hoe kunnen we nou ook meer doen met de Friese muziek. Hè? Want er is natuurlijk heel veel talent hier in Friesland. Niet alleen maar al die amateurkoren en orkesten, et cetera, maar ook heel veel componisten. En wij kwamen op een gegeven moment in contact met het Fries Muziekarchief. En die zeiden van ja, wij hebben natuurlijk heel veel muziek in het archief. Kunnen we daar niet wat mee doen? En ik zei nou, misschien kunnen we een paar artiesten vragen om te grasduinen in de bibliotheek. En dat hebben ze gedaan. En zodoende is er een serie uitgekomen van 3 concerten. Waarbij we nu aanstaande 22 mei de eerste hebben met Johannette Zomer. En ja, er worden allemaal stukken vanuit het Fries Muziekarchief dus uitgevoerd. We hebben nog Trio Colori en we hebben Regina Forte. Okay. Ik weet niet of die hier misschien ook wel een keer zijn geweest. Die komen nog. Ja, die 4 leuke dames, hè? Ja, die had ik al inplant. Ja. Maar dat is al opmaat naar City Proms. Ja. Dus dat komt helemaal goed. Maar dat kan je nog wel mee in Noorderwien live. Even nee, want waar is het de 22e? In Sint-Jacobi-parochie in de Grote Kerk. Oh, mooie locatie. Ja, prachtige kerk, goede akoestiek. Dus dat komt helemaal goed. En nou, de kaarten zijn nog voldoende kaarten verkrijgbaar. Dus wat dat betreft, iedereen van harte welkom. Ja. En een grote dame erbij, hè? Want het is een fantastische zangeres. Ja, Johannette Zomer is echt een hele grote zangeres. En ze heeft ook net weer een nieuw album uitgebracht. Die doet het heel goed. Ook vooral ook in de barokmuziek, zeg maar. Hè. Heeft ze echt een grote naam opgebouwd. Dus we zijn heel blij dat ze bij ons komt optreden. Dus ja... Wat dat betreft, graag allemaal naar Sint-Jacobi-parochie. Ja. Nou, dan heeft alleen barok. Is dat ook wat meest verwacht ze kennen, muzikaal dan? Het is een mix van verschillende stijlen. En ja, barok, maar ook modern. Ja. Het is verschillend. Frieske Finsten, ik let nog even de poster zien. Als je maar al beeld bij haar via de omroep-app, omroepfriesland.nl. Of natuurlijk via televisie gewoon. Of YouTube, de streamen we het zien we er gek bij in Hoors voor de radio. 22 mei, Johannette Zomer, maak het goed is de Grote Kerk. En Sint-Jacob en Jacobi-parochie. En er zijn dus nog kaartjes voor. En dat wordt een prachtige, ja, Mickey, jong? Middag. Ja, 3:30. Okay. Dan Noorderwien Live. Wat zegt? Ja, Noorderwien City Proms Koor, hè? Ja. Vergeten. Nou, we gaan een oproep die op internet via dit programma. Daar hebben we ongelooflijk volle reacties op. We gaan echt richting de 200. Had ik net verwacht. Nee, ik wel. Want ik weet dat er gewoon meer dan 500 koren zijn in Friesland. Dus op het moment dat je die weet te bereiken, die mensen, dan willen ze allemaal wel. En we hebben natuurlijk hele mooie toegankelijke muziek uitgekozen. De Halleluja van Hendel en allemaal van die en Elgar. En dat wil iedereen heel graag zingen. En als ze dat voor 1 keer kunnen doen en met z'n allen daarvoor gaan repeteren, dan lukt dat. Ja. En met jouw hulp lukt dat ook. Ja. Want ze gaan oefenen hier in de Noorderwien studio of in de Grutte televisiestudio. De groep al te Grutte is. En de mensen werken een soort making-of van. Dat kun je al je volgen via internet en Noorderwien. Wij zitten eigenlijk onder Max. Maar we kennen wel wat tenoren broeken. Ja, tenoren, hè? Altijd hetzelfde. Er zijn te weinig tenoren in Nederland. De hele wereld geloof ik zelfs, wat dat betreft. Maar ja, als er nog tenoren zijn die heel graag mee willen doen, die moeten dan maar eventjes op onze site kijken. www.cityproms.nl. En daar kunnen ze zich gewoon aanmelden voor het Noorderwien City Proms Koor. Ja. Doch mij, best tenor en man, graag melden via City Proms, dus de site. En dan, waar weet, komt je 2 zaterdags te oefenen. En op het Grutte podium van de City Proms maak ik nog een prachtig optreden. Succes!
Dankjewel. We'll meet again. Yes, absolutely. Ja, want in de opmaat naar City Proms hebben we al hier klassieke gasten hier, dus waaronder de dames. Maar er komt nog volle meer. Ja, zeker weten. Ja. Dankjewel. Super.